We ben hier aan het roeren steken. De roeren die ben al aan het kleermaken. En dat ben nog zo vier heen dat we hier de roeren in de moeder steken kennen. De roeren dat ben eigenlijk de hoofdbasisconstructiebalken van de moederwerking, zeg maar. En op de roeren wordt dan het hele houtwerk verder opgebouwd. Waar dan later de zeilen en de boten weer in kennen, zodat de moeder goed wien vangt, dat die op wien weer draaien kan. Dat grote kraan erbij en erin hijsen en alles verder aan monteren. Volgens naar het hegere Erwin. Hey Rolf, Ja, hoe gaat het? ik vind het hartstikke mooi. Perfect. Wat ben je nou aan het doen? Nou, ik bouw nou een klooster op en die borgt eigenlijk de roer aan dat die dat ik niet meer uitschouwen kan. Nou, ik deze nou vast heb, dan heb ik hier een paar grote hammers en dan slaan we hem helemaal vast met weg. En dat hij dan helemaal aan weg is, dan maak je weer de hijskraan weer los en dan doen we nummer 2. En hoe pleert ze hem nou dadelijk de tweede? Dan mag hem dadelijk draaien we de molen een kwartslag. Ja, de veiligheid zullen we her alles nog wel afzetten. Er komt wel eens wat publiek op orde, die mij wel altijd even op afstand houden. Meestal die naar binnen kunnen, ik denk dat het gebeuren. En ja, we hebben het volle vaker die, dus we binnen mij dit soort dingen heel goed op elkaar inspelen. Dan weet je precies wat er maakt. En dan is het eigenlijk ja, redelijk routinematig dat je gewoon het werk bent. Maar ja, het is altijd even goed opletten van dat je alles goed oppakken. En dat je de banden goed vast hebt. Nou, dat vind ik dan heel mooi. Ben je tevreden? Ja, dat gaat zo mooi als wat. Het is een heel mooi oud huisje dit. Hè. Die komt in de Oren molen bij en die had waarschijnlijk in volle grotere molen zitten. En eigenlijk zijn deze roeren, die ben we eigenlijk wel weer qua formaat van deze molen. Dus hier zitten wat ja, dikke vulplaten, vulhouten tussen. Want er is zo die dadelijk helemaal waanwichtig worden. En dat is nog even wat een gepiel om dat er weer ja, goed in te zetten. Maar in die eigen kinderen naar je molen, je blijft maar wezen? Ja, dat denk ik wel. Want ik zie hem al hier de week ik blij mee.